ja, wij vinden een zeer belangrijke vereniging. En ja, we zijn voor het gebied en we blijven voor het gebied. Dus en, ja, dat is een belangrijk item wat ons aangaat. Nou loopt er ook ergens een hoogspanningskabel, hè? Hoe zit het daarmee? De gemeente Tennet zijn voornemens om die te verkabelen, om ondergronds te leggen. En ik denk dat het een zeer welkomende actie is. Maar ja, een ijzeren paal is ja, niet mooi. Ja, we vinden een houten paal, bij wijze van spreken, voor afrastering vinden we veel mooier. Dus wat dat gaat, ja, zijn we wel blij dat die weggaat. Het gaat helaas nog wel even duren. 2028 is het gebied nog mooier? 2028 weet ik zeker, is het gebied nog mooier. En niet alleen maar omdat de hoogspanning weg zijn, maar ook omdat we ja, voor groen staan. En daar gaan we voor. Dankjewel. Alsjeblieft. Wij zijn een groen gebied dat ver tot in het hart van Almelo loopt. En ook een uniek stukje grond in stedelijk gebied. Dus een mooi uitloopgebied van Almelo en van Wierden. Aan de zijde van de Leemslagenplas, daar stond een ooievaarsnest. Die is ook ooit eens door onze vereniging neergezet. Maar daar heeft geen ooievaar gezeten. En er zit veel potentie voor weidevogels en ook voor oeverzwaluwen. En we hebben de ooievaarsnest hebben wij verplaatst naar Raalte en een nieuwe bestemming gegeven. En we hebben een mooie oeverzwaluwenwand kunnen plaatsen. En we hopen dat de zwaluwen snel komen. Is ook een mooie plek voor ijsvogels. We hebben een aantal partners gevonden. Provincie Overijssel, Waterschap en gemeente. Zij denken met ons mee, Landschap Overijssel ook. Om te kijken hoe wij ons gebied verder kunnen verbeteren. En er zijn concrete stappen ingezet afgelopen jaar. Noem er eens een paar. Nou, we zijn met de gemeente Almelo, die heeft ons geholpen met het inplanten van een houtwal. Dat is in april geweest dat wij die hebben ingeplant aan de zijde van de Leemslagenplas. Dat was een stukje waar wat onrust was en dat is nu weer mooi groen. Het biedt weer kansen voor kleine soorten om zich in te nestelen. Het is goed voor het opvangen van water en het vasthouden van water in het buitengebied. En het helpt de landschapsstructuur in ons gebied te versterken.